En dat is Hilde. Hilde en ik kennen elkaar al heel lang. We zaten bij elkaar op de basisschool en op de middelbare school. Heel lang. We fietsten elke dag naar school samen. En ik weet nog een keer dat ik me had verslapen en dat Hilde aan de bel drukte heel lang. Ik kwam naar beneden rennen, helemaal verward, en we moesten naar school. En mijn fiets had ook nog eens een lekke band. En het regende. Maar Hilde, de bikkel, die dacht, weet je wat? Spring maar achterop. Ik had een blauwe fiets, zij had een roze. Met bloemetjes en vlindertjes en fratsen. En ik achterop in de regen en Hilde fietsen. We moesten 15 kilometer fietsen naar school. Heuvel op en heuvel af. En nu was er een hele steile heuvel. Die we normaal in ons eentje ook bijna niet redden. En Hilde, bikkel dat ze was, trapte door. Trok ons beiden de heuvel op. We moesten de heuvel weer af. Ja, en dat was heel spannend. Het was gewoon heel goed. Het was gewoon heel sterk. Ze is gewoon altijd een sterk, goed meisje geweest. Ze had heel veel krulletjes en een beugeltje. En een schattige brilletje. Rood, volgens mij. Ja, ze was ook heel goed in touwtjes springen. En in...